Jarenlang trad Harry Musquet op met QB and the Blizzards. Een paar maanden geleden gaf Harry Musquet zonder het te weten zijn laatste concert. Hij overleed gisteren op 70-jarige leeftijd in zijn woonplaats Rolde in Drenthe. Daar kreeg Harry Musquet een tijd geleden nog een gouden plaat uitgereikt. Ook Johan Derksen was er die dag bij. De twee waren jarenlang goed bevriend. Harry Musquet was geen held voor mij, maar Harry Musquet is een van mijn beste vrienden. En ik ben 45 jaar met die man opgetrokken. En voor mij is QB niet overleden, maar voor mij is een goede vriend overleden. Harry Musquet heeft heel lang in Drenthe gewoond, maar hij heeft ook een band met Rotterdam. Toen hij 4 jaar oud was, verhuisde hij naar zijn familie in Rotterdam. Hij zou daar 2 jaar blijven wonen, bij zijn oom en tante, aan de Abraham Kuiperlaan. En daar liep hij een bijzonder virus op. Dat waren dus echte Spartanen. En daardoor is Harry zijn hele leven Sparta-supporter geweest. En later, als Harry wel eens in het Westen speelde, dan bleef hij altijd bij mij hier slapen. En dan de volgende dag wilde hij altijd met mij naar het kasteel. Hè? En dan gingen we altijd bij Barry Hoeks, gingen we koffie drinken. En dat was voor Harry een hoogtepunt, over Sparta praten. Hè? Heel raar, maar dat is als kind heeft hij dat meegekregen uit zijn familie. En hij is zijn hele leven een Spartaan gebleven. Gaat u hem missen? Ik heb met die man 45 jaar lief en leed meegemaakt. Leuke dingen, vervelende dingen, ruzies, feesten, we zijn dronken geworden, we zijn de hele wereld over geweest. Ja, zo'n man ga je missen. Johan Derksen besteedt komend weekend in zijn programma op Radio Rijnmond ook aandacht aan het overlijden van Harry Musquet. Derksens programma Muziek voor Volwassenen is zaterdagochtend te beluisteren bij Radio Rijnmond van 9 tot 12.